namens Art of Life welkom heten. Ja, wat wij eigenlijk gezegd hebben een paar jaar geleden is van het zou goed zijn als we een moment pakken waarop we de orchidee wat meer in het zonnetje zetten. Ja, wij vonden dat een dag moest worden die elk jaar terugkwam en we hebben daar de eerste donderdag van september voor gekozen. En dat proberen we eigenlijk te vieren is misschien een heel groot woord, maar we proberen aandacht te vragen voor de orchidee op die dag op allerlei ludieke manieren. Het is ons gelukt om de 3D-goeroe in Nederland een kunstwerk te laten maken. Samen met allemaal 3D-mensen over de wereld. As you can see, it's a full color explosion of orchids and different color pots. And all coming together in a faceted mirror-like structure. So I wanted to create a piece that would reflect all the colors of the orchids. Pretty much everywhere you look at. So I hope you like what you see. What we have here is we have 150 different growers. So I wanted to enhance that experience by creating 150 different pots. So because every flower is unique, so have to be the pots as well. You know, so we have made a collaboration between 3D Systems and 3D Hubs, whereas we produce all the pots individually by different makers around the world, and they come together here into this collective art piece. So you can also put their own twist in it. So what I can see is that some of the makers, you know, created their own design over my design, and that's also where 3D printing gets quite exciting, because you can share the data and people can take their own creativity over somebody else's, and it's like music. Eigenlijk zijn dit dus kunstenaars met printers. Kunstenaars van nu. En wat de telers doen, is eigenlijk ook kunst van nu. Ik bedoel, als je uitgaat van waar de orchidee vandaan komt en hoe door al die passie, liefde, vakmanschap, kennis en kunde er ontstaan is wat er nu is ontstaan en een assortiment waar de hele wereld van geniet. Nou, wij dachten, als we dat als een co-creatie kunnen presenteren, ja, dan wordt iedereen daar toch blij van.